Nog goeie. Hallo, wat is dit hier alweer? Wat ben je aan dan? Dat is je handelen. Ja, jongen. En hij al wat handel? Nou, die man die brengt het, hè. En ik ga de beurs. Ja, dat valt wel wat maar. Blomkool en wortels. In grutten als 12 iets. Wat zit er al op het lijstje? Nou, daar zit op hanen, sinaasappels, appels, parren, druiven, kiwi, banaan, mandarijn, aaien, komkommer, wortels en blomkool. En dat weet ook wel. Haha, daar kunnen we wel twakken van niet, joh. Oh, dat wordt een zoene weekend. Ja, jongen, maar hier zou het net worden nou je het zo niet, hè? Is dat het geheim? Alsjeblieft. Je soepen nog te volgen. Wat liet je ook? Ja, Weer super. hebben we net. Super, nee. De man die krijgt altijd wat de mensen keer. Ja. Juist. Wij zijn nou En daar ben ik tevreden mee. Dat is echt belangrijk. Nou, Wat is nou jouw favoriete griet? Ja, ik heb je favoriet, ik maak alles. Ja. Dan krijg je goed de blomkool. Tje. En dan daar komt de komkommer bij. En dan hebben we molenbekloven. Dan hebben we spruitjes met een speklapje. Lekkere druiven. Ja, kwaliteit, het is een man. Nou, ja. Nog heerlijk. Ja. als je mij met zeilwerk hebt beoordelen. Nou, bedankt. Ja, Alsjeblieft. jongen. Bedankt. De cameraman ook hier. Ja, zeker. Hebben we eens vitamintjes voor jou het ik weg? Alsjeblieft.